Valt me hier fantastisch. Een club waar je als trainer jezelf kunt ontwikkelen. Die zelf nog steeds volop in ontwikkeling is. Met mensen waar je iets mee hebt opgebouwd. Waar je heel veel vertrouwen in hebt. Op alle niveaus. Dus ja, ik zag eigenlijk niet in waarom we niet 2 jaar zouden moeten doen. Dit gaf Ron Jans als reden om zijn contract met 2 jaar te verlengen. Hij ziet nog genoeg punten waar hij bij FC Groningen de komende jaren aan wil werken. We willen graag op bepaalde posities nog weer extra mensen aantrekken om nog weer meer te specialiseren. Dat we in de techniek bijvoorbeeld bekijken en analyseren van wedstrijden, dat we daar weer stappen gaan maken. Maar het is vooral ook het behoud van mensen en het uitbreiden van mensen die net zo als iedereen hier. Eén, het belang voor de club voorop stellen. En twee, daar zichzelf heel erg belangrijk in maken door gewoon goed werk te leveren. En dat is hier fantastisch geregeld, vind ik. Jans is de langst zittende hoofdtrainer in de Eredivisie. Hij is niet bang dat hij te lang bij FC Groningen werkzaam blijft. Fop en Haan is een voorbeeld. Daar gaat het ook goed met de club. En zelfs op momenten dat het wat minder gaat, blijf je achter elkaar staan. En dan kom je er weer uit. En zo is het hier ook. En, dus wat dat betreft is het gewoon een goed teken als iemand lang zit. Hè. Hans Nijland noemde het stabiliteit en continuïteit. Nou ja, dat is niet verkeerd voor een club. Rust. Maar wat als zich een topclub of een mooie club uit het buitenland aandient? Het enige dat ik heb gezegd van, als er zich een club meldt en ik zou het op dat moment interessant vinden, dan meld ik het bij jullie en gaan we daarover praten. En dat wil niet eens zeggen dat je dat dan doet. En we hebben zoveel vertrouwen in elkaar dat we ook verder helemaal geen clausules of dat soort dingen bedragen of termijnen. Dan komen we er met elkaar wel uit. En dat is niet de insteek. De insteek is dat Ron Jans trainer is van FC Groningen en daar is hij heel trots op.